Dit is een van de plaatsen waar wij een aantal maanden geleden bomen geplant hebben in het kader van de bosuitbreiding en het project Nieuwe Bomen Aanplanten van Vlaanderen. En hier hebben we een strook voorbehouden. En net zoals we op nog plaatsen in de gemeente gaan doen, bijvoorbeeld aan ons recreatiegebied Tienstraat gaan we een stukje verruigen. Dus niet maaien en verruigen een strook. En deze strook naast het komende bos behouden wij dus voor in dit kader van het zaaien van die omgeving voor de distelvink.